brengt eregoed. Mocht de Koninklijke Harmonie van Tour verzoeken voor het spelen van het Wilhelmus. In de houding staat, op de plaats, rust. Ik moet het woord geven aan de voorzitter van de organiserende vereniging Sint-Michiels en Anfried Doorn, de heer Marco van der Meulenhof. Beste shuttersvriendinnen, van harte welkom hier vandaag op het Boonshutterfeest in Tour. Een bijzonder woord van welkom wil ik richten aan de afvaardiging van de gemeente Maasgouw onder leiding van burgemeester Snijder, mevrouw Snijder, natuurlijk onze wethouder Bloemen, zeer eerwaarde deken Miltenburg, kaplaan Francis en verder genodigden de heer Swinkels en de heer Zegers. En natuurlijk ook aan het boonbestuur en de Koninklijke Harmonie van Tour. Allemaal van harte welkom hier vandaag in het zonnige Tour. We zijn ontzettend blij dat we u vandaag hier mogen ontvangen. We mogen wel zeggen dat ook ons vuurtraject niet vlekkeloos is verlopen. Anderhalf week voordat we mochten starten, vorige week met het dekenaatshutterfeest van het dekenaat Remun en Tour, moesten we nog wisselen van terrein. We zijn dan ook enorm dankbaar voor het schoonjegenieren, de heer Rumkes, voor het beschikbaar stellen van de VSW en de heer Forstelen voor het beschikbaar stellen van de parkeerweide. En natuurlijk zijn we ook heel dankbaar voor een aantal bedrijven, en niet om de anderen tekort te doen, maar ik wil er toch heer twee noemen. Dat is de firma Speze Kouwenberg en de firma Adams voor het beschikbaar stellen van hun materieel en zaken om de terreinen op een heel korte termijn in orde te maken. Natuurlijk willen we ook onze dank uitspreken, want dan hebben ze een terrein, maar de beste er nog lang niet. Het contact met de gemeente is fantastisch geweest en daarvoor willen we ook heel graag de gemeente Maasgouw bedanken voor de medewerking en het omschrijven in een korte week van de vergunningen om het allemaal hier vandaag mogelijk te maken. Ook met het boonbestuur hebben we fantastische afspraken kunnen maken, zodat we hier vandaag u gaan kunnen bieden. Het zal misschien niet allemaal vlekkeloos verlopen, we hopen daarvoor op uw begrip, maar dat zal ongetwijfeld goed komen. Nogmaals, onze dank dat jij hier vandaag aanwezig bent. We wensen u enorm veel succes. We willen de Koninklijke Harmonie nogmaals bedanken voor een muzikale bijdrage vandaag aan dit feest. En nogmaals, allemaal heel veel plezier en heel veel succes hier bij Schutterie Sint-Michiel en Sint-Anfried in Tour. Dankjewel. Dankjewel Marco. Ik geef genoeg hier het woord over aan de burgemeester Dion Snijder van de gemeente Maasgouw. Dames en heren, ik heb eigenlijk heel weinig toe te voegen aan de welkomstwoord van de voorzitter, omdat natuurlijk het samen zijn en als gastheer mogen optreden als gemeente Maasgouw voor dit Boonsfeest natuurlijk altijd een happening is. En dat blijkt nu ook weer hoe enthousiast en hoe blij iedereen is dat we weer eigenlijk met z'n allen ook aan zo'n schuttersfeest kunnen gaan deelnemen. Andere regio's zijn er bij elkaar van afgekomen. We hebben het geluk met het weer dat dit op deze wijze zo op een fantastische manier alsnog georganiseerd kan worden. En ik wens u daarbij heel veel plezier vandaag en heel veel succes ook. Want we weten allemaal, het OLS staat eraan te komen en ik kijk even met een knipoog naar de Maasgouwse deelnemers. Ik hoop eigenlijk wel dat we volgend jaar de organisator worden van het OLS. Misschien zijn de verwachtingen dan een beetje hoog voor mij, maar ik wens jullie in elk geval allemaal vandaag
heel veel succes en vooral ook veel plezier samen bij dit Bondschuttersfeest. Dank u wel. Dan geef ik nog het woord over aan de zeer eerwaarde deken Miltenburg. Dankjewel. Ik wil heel graag aansluiten bij de waarderende woorden van de burgemeester en ook nog een keer onderlijnen hoe Marco dat al gezegd heeft, dat de schutterij Sint-Michael en Sint-Ansfried echt alle moeite gedaan heeft dat het door kon gaan. En ja, als ik jullie daarbij noem, dan wil ik ook alle vrijwilligers en alle medewerkers daarbij insluiten dat we hier op deze stralende dag hier dit Bondschuttersfeest kunnen houden. En ik wens iedereen natuurlijk heel graag ook succes. En ik sluit me ook wel aan bij de woorden van de burgemeester dat we hopen dat er een van de schutterijen hier aanwezig, dat die werkelijk het OLS mag winnen. En ja, ook dat kunnen we in het gebed insluiten wat ik zo dadelijk mag uitspreken. En bij dit gebed wil ik toch ook mee laten klinken dat we blij zijn dat we toch eigenlijk nog onverwachts een nieuwe bisschop hebben, monsieur Ron van den Hout, die zijn toezegging heeft gegeven aan de nuntius en die zich al heeft gepresenteerd afgelopen vrijdag en die op 24 augustus de zetel in Roermond zal innemen. En bij dit gebed wil ik ook hem graag insluiten, opdat hij ook telkens met al datgene wat van hem verwacht wordt, ook naar de culturele aspecten toe zich kan inleven en betrokken kan voelen bij het schuttersleven, de schutterswereld. En daartoe wil ik dan nu heel graag een gebed uitspreken, opdat ieder ook terugkijkend straks op dit Bondschuttersfeest met dankbaarheid op deze dag werkelijk kan terugblikken. God Vader in de hemel, laat ons in een gebed ons tot u richten. U laat ons horen hoe ook in de stormen van het leven uw Zoon Jezus telkens aanwezig is. Laat hem ook nu hier aanwezig zijn, opdat wij goed weer mogen hebben, opdat alles goed en veilig mag verlopen. Dat ieder die zich heeft ingezet zich gewaardeerd weet. Dat ieder die iets voor de ander kan betekenen de kansen grijpt die daarbij aangereikt worden. Dat zo de onderlinge verbondenheid in de schutterswereld en met al diegenen die zich hierbij betrokken voelen en die hier aanwezig zijn, een inzet daarbij tonen. Laat uw zegen op dit alles rusten. Wij vragen het u op voorspraak van de heilige aartsengel Michael, op voorspraak van Sint-Ansfried en de heilige maagd Maria en al de patroonheiligen van de schutterijen die hier aanwezig zijn, door Christus onze Heer. Amen. Dankjewel. En als laatste spreker geef ik hier het woord over aan de voorzitter van de Middellandse Schuttersbond, de heer Doris Alers. Beste schuttersvrienden en schuttersvriendinnen. Dankjewel dat we hier bij Schutterie Sint-Michael en Sint-Ansfried in Toer te gast mogen zijn. Als Midden-Limburgse Bond willen we onze waardering uitspreken voor de leden en de vrijwilligers, maar ook voor de bedrijven en de grondeigenaar die deze grond beschikbaar heeft gesteld. Ruitermans aanstoren als ze in 2 terreinen heeft aangemerkt met VSW. En dan 2 weken voor dat ze de VSG's hooien, erachter komt dat het niet gaat en moest omzorgen. Menige verenigingen zo de mode in de schoen zijn gezakt. En die zou je de makkelijke weg hebben gekozen. Het ganse spel hebben afgelast. Je hebt ervoor gekozen om in samenspraak met de gemeente de uitdaging aan te gaan. Binnen een dag loopt er een tekening bij de gemeente. Het is al gezegd, maar ik wil de gemeente een dikke merci geven. Want ook van die kant werd niet gezegd, de regels staat het niet toe om zo'n korte termijn een vergunning te verlenen. Nee, die gaan groen licht en binnen een week loopt er een vergunning. Dat is met denken en met doen met die vereniging en die inwoners. En dus ook een kleine tevredenheid met een grote K. Al die inzet zorgt ervoor dat we samen dit shuttlesfeest kunnen houden. En ik hoop dat iedereen een begrip voor het maken en net ook genoemd als het net niet zo gaat wie het normaal is. Vanaf deze plaats pleeg ik dan namens alle verenigingen en het bestuur van de Middellandse Schuttersbond onze dank voor uw inzet en dit resultaat. We wensen u allemaal op dit feest heel veel succes en dadelijk ook het OLS. Ik hoop natuurlijk dat één van onze verenigingen van de Middellandse Bond de nummer met de hoes in brengt. Maar het zijn pas over 2 weken gewoon hier vandaag het feest hoor je. Geniet ervan hè. Dankjewel.
Afgevaardigde schutterijen. G8. Verzoek ik de Koninklijke Harmonie van toon van het spelen van het Limburgs volkslied. Dankjewel. Dan gaan we dadelijk verder met de slotmars. Sint Anna Merum loopt dan het eerste voorlangs en de rest sluit allemaal aan voorlangs, langs de harmonie en de genodigden. Het verzoek aan de Koninklijke Harmonie voor het spelen van de slotmars. Afgevaardigde schutterijen. Links.